Koning Willem-Alexander bracht in 2024 geen enkele werkbezitter over Friesland. Boeien. En hier daarvoor kwamen nog wat rijken in huis provincie. In totaal die de koning dit hier wel 64 werkbezitters. Ja. Maar ja, dus geen één keer in Friesland. Ja, maar dat maakt het dat komt hier toch heel goed. Dit hier. Of dit hier, sorry, dit hier. Hij komt Mooi naar dat we dit sturen. Hij komt naar dak Hij komt naar Dagen. Daar. Dus ja, op Koningsdag zelf. Ja. zat ze daar steeds, ik denk het wel. Maar nee, denk ik hij is gezien in één keer in Friesland West. Nee. Ja. Alexander Oud, Janko? Nee, ik ben wel pro Alexander. En, Ja? Ja. Maxima is wel een pikje weg. Maar toch? bist je dan pro Dit hier? Koningshoes? Ja. Waarom? Net van die tocht. Nee, Nee. dat snap ik wel. Ik ben wel een progressief ja. jonkje. Maar ze dus verdwijnt als afval in deze snel verloren brood. Dus We hebben een verbiener nodig. precies. En wat oude tradities en dingen. En dus nee, daarom. Nou, dus just nog wel. Zo'n hij koning is de rol van het staatshoofd uit de formatie hellen. Nou ja, zo'n die het gaat op maar de formatie echt dramatisch. Ja, dat elke hij keer. Dus Ja. nou ja, Goed punt. als ceremoniële functie Geen hebben ze niks op zelfverbouw. zin. Toeval. Ja. Maar Dat is juist wel anti-Koningshuis ja. op Zouten. Ja. Waarom? ken Willem-Alexander zelf net gewoon. Nee, dat is dan best man. Gewoon ouderwets. Ja, sorry. We hadden net nodig. Nee, maar en dan krijgen we president Wilders. Nee, net per se. Nee. Oh, dan was het Fut Hellier net vervangen door iets hoors. Nee, hoe net? Nou ja, er moet een soort president komen, of presidentachtige functie dan. Krijg als in Orland die geen koningshoes ha. Maar dat is in vaak niet los zit van de politiek. In de land Ja, ik vind de symbolische functie van zo'n Ja, familie en koningshoes. Ik vind het wel waarde hebben. dus just het rond, dus just het rond zijn NAVO-top. Die Trump is helemaal impact door Willem-Alexander en Maxima. Ja. En door het geslijm van Rutte, maar Hollarier. vooral door Willem-Alexander en Maxima. En waarom had het dan symbolische waarde? Wat is dan de symbolische waarde? Nou, als verbinding. Nou ja, een beetje herhaling wat ik krijg, zeg maar bepaalde tradities zijn wel mooi om in ere te houden. Ja, als klopt. verbindende De factor PC, in uw samenleving. Veulen. Precies. Dat kennen we in Nederland ook wel zonder de PC. Dat is toch geen argument voor het houden van een koningshoes? Bepaalde Oh, tradities is wel leuk op de houden. Nee, nee, maar ja, wat ik zeg is die verbindende factor. hoor ik. Smiet ik een mooie jeld op, hè? Nou, Ik bedoel, de koningshoes, de koning die maakt met handelsdelegaties, dat komt wel in je bin. Ja, we komen hier met de koning en de koningin. Of ja, er is een minister en die heeft wat Nee, anders zeker. mijn naam. Absoluut. Maar dat belangrijker dan Ik dat net. soort praktische dingen vind ik nog de symbolische waarde van het ding. Oké, en terug met het onderwerp. Ik wil het argument net nee, hebben. ik wil Siebrand zijn argument nog even Nou jaren, want ja, ik ben het met is Siebrand net- maar eens. het is niet vooral het gevoel. Het is gewoon scheef dat je op basis van geboortelijn, Ja. familielijn een functie kreeg. Ja. Dat mag net. Dat had die fan al besteed. Dat mag al 100 jaar net meer. En dus het is een kwartier om ermee te kappen. Nou, waarvan Dat je een mooi kind toen Beatrix op hout, nou ja, dan Dus dan bestek je een familiebedroom. Bam, jongen. is oors. Op zich, ja. Dat in heid wat niet in had jou net de droog, dat dat zelf beroep waar meest. Nee. Maar goed, die mensen moeten nog wat verdwan. Daar betalen we net maar eens al nog mij vaak. Hier, Wollon. Ja. Nou, Ja. kappen. Team Dat City. is,